the fuck? Oké jongens, wij zijn net naar de braderie geweest en we hebben Sonny Angels gevonden. Dus we gaan ze nu samen met jullie unboxen, want het is natuurlijk helemaal een trend. Yep. We hebben even getwijfeld om ze te kopen, maar we hebben het toch gedaan. Ik ga Milou bewaren, maar deze twee gaan we allemaal unboxen. Ik heb deze Peaceful Spring Edition Cherry Blossom. Ja, en ik heb de Sonny Angel Hippers, dus dat is met alle diertjes. Dus ik ben echt heel benieuwd. Het is allemaal wel leuk, behalve de rabbit, zeg maar met die lange oren. En jij ook, hè? Ik ook. Ik heb er wel iets minder op die van mij, maar ik vind eigenlijk alles leuk, behalve ook de konijn. Dus waarschijnlijk krijgen we de konijn. Het is nog helemaal gesealed, maar ze waren 10 euro per stuk. Maar we hebben eventjes een beetje Ja, gedaan. nu voor 9 euro per stuk. Maar we weten ook niet echt of ze echt zijn, want we hebben het wel een beetje gegoogeld. En het dingetje stond online niet op de verpakking. Maar mijne leek wel hetzelfde, dus ja. een beetje apart. Oké, plastic is eraf. Ik ben heel benieuwd. Ik kijk altijd naar Monica Geus als ze dit unboxt. Poppen. Ja, zo wordt het, hè. En dan zijn ze zo, oh, dit is echt een super cute bag. Kijk hoe leuk dit zakje is. Mooi. Oh. Dat Er hoort een kaartje erbij. is nep, denk ik, jongens. Oké, jongens, dit is dus de verpakking. Maar ik voel geen oortjes. Ik voel geen lange oren. Oh my god, yes, yes. Oké, ik denk dat jij de duck hebt. Oké, ik ga openen. Oh my god. Oh my god, die wou ik! Oh my god, oh my god. Die wou ik. Die is echt leuk. Oh, dit is het olifantje. Oh, Wat schattig. Als je dit er dus afhaalt, dan is het plakkerig en dan kan je het dus op dingetjes plakken op je telefoon of op de spiegel. Maar ik ga denk op de spiegel. Deze wou ik. Ja, ik zei het tegen jou, deze wil ik het liefst toen we aan het lopen waren. Maar dit is zo leuk. Die is echt heel erg leuk. Oké, Ik ben echt zenuwachtig. Ja. Zo hoort het. Oh ja. Zo hoort het. Ook leuk hoor. Ook leuke verpakking. Zit er dus bij, maar ik weet niet of dat echt hoort. Het zijn de verpakkingen. Echt heel leuk. Ik wil... Nee. Ik denk dat ik een peacock heb. Echt? Ik heb denk ik een peacock, jongens. Oh my god. Het ziet roze. What the fuck? Er wordt aangebeld. Wat de hel. Jongens, kijk hoe lelijk deze is. Hij is helemaal verkeerd geprint. Dit is sowieso nep. Jongens, hij hoort groen te zijn, maar het is gewoon roze. Oh Ogen mijn zien er god, ook ja. heel eng uit. Ja, kijk, ik zei ook al, het is helemaal verkeerd bedrukt. Dan is mijne dus wel echt. Yep. Deze hoorde ik dus te hebben, groen. Ja, die ja. En dit is wat ik kreeg. Oh, maar ik ben er wel echt blij mee. Zullen we een nieuwe halen? Zou ik tegen die man zeggen, ik wil mijn geld terug. Niet of hier nu een betere in gaat zitten, maar deze ga ik later in een vlog unboxen, dus stay tuned. Dit was onze unboxing. Bye!